Goeiedag iedereen en welkom in Kloosterzande, meer bepaald het Marijkeplein. Kijk, opnieuw interessant. Mijn GPS-functie voor het dagtoerisme. Ik ga even Vergroten. Duits nemen. Deutsch. Kijk, bijvoorbeeld Camping de Vogel als voorbeeld. Weiter nördlich auf Marijkeplein. Zo. Verkleinern. Frei bewegen. Dus volledig gratis en vooral gericht op Hulst en dorpen. Weiter südlich auf Marijkeplein. Biegen Sie rechts auf Klosterstraat ab. Ja, ik ga eerst even mijn handschoenen aandoen, want het is nog wel redelijk koud. Dus zoals je hier ziet, 4 graden, 2 Beaufort. Dus ja, weinig wind. Ja, die functie heb ik feitelijk toegevoegd. Het is interessant voor fietsers. Als er veel wind is, 4 of 5 Beaufort, dan weet je het ook wel vooraf. Weiter westlich auf Klosterstraat. Dus gericht op dagtoerisme, algemene toerisme, maar ook voor winkels interessant. Ik zeg, je kan een winkel invoeren van de Gentse straat bijvoorbeeld, of een supermarkt. Ook toeristische punten en ook opnieuw, je kan de taal direct wijzigen. Nee, Engels, Frans, Spaans. Biegen Sie links auf Poolsplein ab. Biegen Sie leicht rechts ab. Ja, hier is het. Een raar punt, moet je feitelijk hier voor het fietspad zijn. Weiter südwestlich.
hier ook zo van die punten dat je met de fiets naar links moet. Maar hier bijvoorbeeld heb je geen aansluiting voor het fietspad rechtdoor. Biegen Sie rechts auf Hengsteegse Kerkstraat ab.
Camping de Vogel. Ja, als ik invul Camping de Vogel, de zone, want ik zeg natuurlijk, het is ook wel groot nog aan de rechterkant. Maar bon, hier heb je de receptie en alles. Weiter südöstlich. Biegen Sie links ab. Het is altijd wel interessant dat ik mijn zaken combineer met informatie. Zo, beste mensen, was het even de gratis GPS. Gericht op Hulst en dorpen. Werkt ook wel in Sint-Niklaas, maar bon, ik richt het hierop. En interessant voor de street views, maar ook als je natuurlijk de weg kwijt bent met de fiets of voor een wandeling ook. Je kan ook de functie doen voor te wandelen. Heb je dus ook een hulpmiddel. Zo tot de volgende.